Dames en heren, edelgeborene buitenlui en intelligente blerikers, welkom bij de opening van dit bijzondere sculptuur achter mij. En het is niet zomaar een sculptuur, het is een groots sculptuur. En als ik zeg groots, dan is het ook letterlijk groots, want zie, hier begint het. En het eindigt helemaal daar, aan de overkant. In heraut met zijn klinkend zuiver trompetgeschal jaagt de mist weg die hier